Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Als je deze video interessant vindt, geef een duim. Ik ga het hebben over Oekraïne. Het gaat slecht met Oekraïne. Dat is niet zo gek. Ze moeten het opnemen tegen een partij die de nummer 2 van de wereld was toen de oorlog begon. Dus in die zin is het niet zo gek dat het slecht gaat met Oekraïne. Maar je ziet, op verschillende fronten moeten ze gewoon terug, omdat de Russen te veel druk zetten en ze kunnen dat niet weerstaan. En aan de andere kant, het gaat ook ontzettend goed met Oekraïne, want ze krijgen het voor elkaar om de Russen gigantische verliezen toe te brengen. Alleen gisteren al ruim 1700 Russische soldaten uitgeschakeld. 24 tanks uitgeschakeld, 24 artilleriesystemen uitgeschakeld, 64 infanteriegevechtsvoertuigen uitgeschakeld. Nou, dat zijn getallen die zijn gigantisch. Dat zou in feite betekenen dat ze in één dag het Nederlandse leger zowat uitschakelen. Dus zo gigantisch veel weten ze toch uit te schakelen. Dit is echt ongekend. Maar ja, het Russische leger is ook ongekend groot en krijgt nu ook steun van Noord-Korea. Het punt is, Oekraïne heeft Rusland verslagen. Maar Oekraïne moet nu ook ineens Noord-Korea gaan verslaan. Het eerste is al dat Noord-Korea 3 miljoen granaten heeft gestuurd naar Rusland. Dus ja, dat is al een punt. En nu komen ook Noord-Koreaanse soldaten naar Oekraïne toe om te vechten. Dus het tweede land is er. Wat gaat het Westen daarmee doen? Wat gaan wij doen om de Oekraïners te helpen? Ik zie het nog niet dat daar veel gaat gebeuren, maar het moet wel, want ja, in feite hebben ze nu eigenlijk de Russen bijna op de knieën. En ja, dan kan je opnieuw beginnen. Want dat Noord-Koreaanse leger is ook groot. Weliswaar hebben ze niet de beste en modernste spullen, maar het zijn wel ongelooflijk veel soldaten. Want Noord-Korea heeft al gezegd, wij hebben 1 miljoen tot 1,4 miljoen vrijwilligers gevonden. En die vrijwilligers, ja, dat zijn deels fanatieke soldaten die echt voor het communisme willen werken. En deels, en ik denk ook een flink deel, zijn het soldaten die hopen dat met deze inzet in Rusland, dat ze aan Noord-Korea kunnen ontsnappen. Maar ja, dat weten we niet. En we zien nu bij de Russen zelf dat het ongelooflijk moeilijk is om aan het Russische leger te ontsnappen. Omdat die Russen daar heel veel ervaring mee hebben om die mannen toch te laten doen wat ze moeten doen. Vanochtend een video gezien van een groep soldaten, Russische soldaten, die nu tussen de twee fronten zitten, of tussen het front zitten. Aan de ene kant de Oekraïners die ze met artillerie bestoken en aan de andere kant het Russische leger die ze met geweren aan het beschieten is. Die soldaten die weigeren verder te vechten, maar ja, hebben niet het lef om zich over te geven, want ze hebben een enorme haat richting Oekraïne, maar ze hebben dus ook een enorme haat richting hun commandant die ze op een zelfmoordmissie heeft gestuurd. En nu zitten ze tussen die twee partijen in. Ja, dat kan niet zo heel lang duren, want ze krijgen natuurlijk geen aanvoer van spullen meer. Dus na een paar dagen honger en dorstlijden zullen ze dus een keuze moeten maken. Maar ja, daar is toch een groep mannen die daar het zat is. En ja, dat zal mogelijk ook gaan gebeuren met die Noord-Koreanen, want die kunnen niet anders ingezet worden dan ja, voor de Z-storm, dus die meatwaves, omdat die Russen ze weinig aan orders kunnen geven. Ze begrijpen elkaar niet, dus dan moet je het simpel houden en dat is een kwestie van die kant op rennen en kijk maar hoe ver je komt. Dus ik ben toch wel bang dat de Noord-Koreanen massaal gaan omkomen. Sneu voor ze, maar ja, het is wel een vrijwilligersleger wat daar naartoe is gegaan. Dus het gaat slecht en het gaat goed voor Oekraïne. Het is helaas zo dat dat het geval is. Het Westen moet met veel meer hulp komen. Zuid-Korea kijkt nu ook of ze meer kunnen doen. Zuid-Korea heeft een enorm militair apparaat. Er kunnen ook zo'n 200.000 granaten per jaar produceren. Maar dat is allemaal al aan de gang. Zuid-Korea, als die meer willen produceren, dan zullen ze toch iets moeten doen, want ze produceren al maximaal. Dus leuk dat je dan zegt, ja, we gaan kijken of we Oekraïne rechtstreeks kunnen helpen, maar dan is de vraag waarmee, omdat ook andere westerse landen in Zuid-Korea al bestellingen hebben gedaan voor artilleriesystemen, voor tanks. En die granaten die ervoor nodig zijn, die krijgen ze daar dan ook bij. Ja, dat betaal je uiteraard voor. Maar dus als Zuid-Korea gaat leveren aan een westers land, dan horen daar ook de nodige granaten bij. En dat gaat dan niet naar Oekraïne. En het is keihard nodig
dat het Westen zich weer bewapent. Want ja, we hebben alle oude meuk weggegeven. We hebben in Nederland zelfs de helft van onze artillerie weggegeven. Maar dat houdt wel in dat we dus maar met de helft zitten. En Nederland had al niet veel. We begonnen met 36 stukken. Daar zijn er nog 18 van over, waarvan de helft niet werkt. Dus ja, dan weet je ongeveer hoeveel stukken we hebben. Als je dat ziet ten opzichte van het aantal stukken wat verloren gaat aan Russische kant per dag. Gisteren 24, maar de afgelopen maanden lag dat gemiddeld genomen zo rond de 40 per dag. Dus dat is echt enorm aan artilleriestukken. Dat zijn aantallen, daar kunnen wij niet aan tippen. En ja, moet je dat doen? Nou, als je die Russen van het lijf wil houden, denk ik dat je toch wat meer moet hebben om die Russen dus toch wel te ontmoedigen om ooit een poging te doen om naar West-Europa te komen. En het feit dat de Russen toch niet zo vrolijk en vriendelijk tegenover ons staan, is toch een reden naar mijn idee om ons te herbewapenen. En in ieder geval, het gaat er niet om dat wij Rusland aanvallen, het gaat erom dat we moeten voorkomen dat ze ons aanvallen. En ja, dan heb je wel wapens nodig. En wij hebben niet veel. We hebben de laatste 40 jaar daar erg weinig aan gedaan. De ontspanning tussen het Westen en het Oosten heeft ervoor gezorgd dat wij alles hebben ontmanteld. Ja, uit besparingen, daar hebben we naar de welvaart kunnen brengen. Dat heeft Rusland niet gedaan. Ja, voor ons natuurlijk fantastisch dat we meer welvaart hadden. Maar het maakt het nu wel enger, want ja, wat als Rusland doorstoot, dat moet je toch echt wel zien te voorkomen. Want dan ben je die welvaart alsnog kwijt. En het ziet er toch echt wel naar uit dat Rusland meer wil als ze het kan. En dan is even de vraag, kan Rusland dat? Nou, op dit moment zeker niet, want ze kunnen Oekraïne niet eens verslaan. Maar zodra die oorlog over is, gaat Rusland naar de herbewapening als het tegen zit. Ja, en dan is het dus wel een ander verhaal. En ik weet niet of de afschrikking van kernwapens genoeg is om die Russen tegen te houden. Die Russen weten ook, we zijn niet erg genegen om kernwapens te gaan gebruiken. Want ja, dan weet je, dan kan het einde van de wereld betekenen. Dus dat wil je voorkomen. Dus die afschrikking van kernwapens, die kan wel eens zo vervelend uitpakken dat je ze dus niet gebruikt. Ja, dan moet je wel gewoon genoeg conventionele wapens hebben. En dat hebben we dus niet. Goed, daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit kanaal. Druk ook op belletje, krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe!